wat hij zich vragen mocht. Hij was erg verlegen en hij wist niet wat hij zocht. De Sint, dat is een lieve, hij komt weer naar ons land. En als de Pieten er ook zijn, ja dan gaan de remmen los. Ja, ja, de Sint, dat is je allerbeste vriendje. Wat je ook bestelt, hij brengt het voor je mee. Wil je poppen, voetbal of een trampoline? Het gaat allemaal in de boot, op weg naar Nederland. En Tina was aan het denken en stelde zich de vraag: de Sint heeft het wel erg druk, komt hij wel vandaag? Dat kan maar niet zo boeien, ze heeft heel veel plezier. En als de Pieten er dan zijn, dan is het lachen en vertier. Ja, ja, de Sint, dat is je allerbeste vriendje. Wat je ook bestelt, hij brengt het voor je mee. Wil je poppen, voetbal of een trampoline? Het gaat allemaal in de boot, op weg naar Nederland. Ja, ja, de Sint, dat is je allerbeste vriendje. Wat je ook bestelt, hij brengt het voor je mee. Wil je poppen, voetbal of een trampoline? Het gaat allemaal in de boot, op weg naar Nederland. En gaat de Sint weer terug naar Spanje, dan heeft ieder zijn cadeau. We beschouwen deze dagen als erg leuk met onze vriend. Maar dan denk ik aan die tijden van dit groot feest ieder jaar. Dan word ik erg blij en maak met duim dit mooi gebaar. Ja, ja, de Sint, dat is je allerbeste